Je weet toen misschien vast wel wat een bibliofiel is. Iemand die van lezen hield, maar toch meer geïnteresseerd is in de vorm van een boek en de schoonheid van een boek en niet zozeer om de inhoud. En nu is er in de herfst een tentoonstelling, dat heet Mooi Marginaal. En dat is een van Ukbeuk, van Ben van Melick, van de uitgeverij Wie Clos, is bekroond. En ik zal het even aan de camera laten zien. Het is dit beukje. Dit beukje is bekroond. Ja, en dan denk ik, wat is hier zo bijzonder? Het is blauw, er staan zwarte streepjes op. Dan maken we het open, misschien zit er dan de prachtige binnenkant. En dan zie je een zwarte pagina. Waarom is dit bekroond? Wat is hier zo bijzonder aan? Dit is bekroond omdat het zo klein, maar fijn is, zou ze kunnen zeggen. Klein, maar fijn. Het is een boek dat bestaat uit de pleitreden van Gerard Reven. Dat is dus in de Nederlandse literatuurgeschiedenis een heel belangrijke tekst. En we hebben een vorm gezocht om die tekst zo adequaat mogelijk, zo goed mogelijk uit te geven. En dat is dit boek geworden. Het is een tekst die op geen enkele manier geïntroduceerd hoeft te worden door hem. Er zou een schrijver dan niet geïnteresseerd worden. Zet titel op, zet want niks dit op. is als het ware in de voorkant van een dossiermap, zou ze kunnen zeggen. Want het was een dossier voor het Hof in de jaren 60, waarin Gerard Reven een pleidooi, een pleitrede heel om zich vrij te pleiten van godslastering. Daarvan wordt hij beschuldigd. Hij houdt in zijn boek Nader tot u, God gepersonifieerd in een ezel, in een eenjarige muisgrijze ezel. Daar hou bij hem aan de deur gebeld in de Jordaan waar hij woonde. Ja. En er is breef heeft opengemaakt en dan heeft dat ezelke dat heel lief was, naar boven geduwd. En heeft toen met dat ezelke gemeenschap gehad. En dat ezelke was voor hem, omdat het zo'n leefdeer is, de personifiëring van God die liefde is, zag Reven. Nou, volgens van de SGP kost dat niet. En dat heeft hem voor de rechter gebracht. Daar is er vrijgesproken, er is een hoger beroep gekomen. En daar heeft Reven toen een heel belangrijke reden gehouden waarin hij eigenlijk dat artikel, dat die godslastering als het ware wat moest ze zeggen? Ja. Die godslastering vormgeeft. Waarin hij daar zeg maar eens, de onzin van probeert aan te tonen en zichzelf vrij te pleiten van de blasfemie van de godslastering. Ja. En daar heb je dus een vorm voor gezocht. Ja, over alles heb je natuurlijk nog gedacht. Maar het lijkt me dan waarom blauw? Waarom een blauwe kaf? Waarom niet een rode? Het moest een iets wat geserreerde kleur zijn. Een kleur die gaat van voornaamheid en van zakelijkheid tegelijkertijd uitstraalt. En er zit ook een klein beetje een verwijzing in van het blauw wat de kleur is van de moeder maagd, zou ze kunnen zeggen. Ja. En de moeder maagd, dat is Maria in de katholieke kerk, waar Reven op een hele bijzondere manier met omging. Dus dat blauw is enerzijds een iets wat gedekte kleur, met tegelijkertijd een knipoog naar een lezer of een kenner die er gaat meer van wit, die daar gaat bij kan denken. Ja, en dan de zwarte pagina. Dan krijg je de zwarte pagina in de literatuurgeschiedenis waarin dreigde een schrijver zeg maar een muilkorf om te krijgen dat er bepaalde dingen niet mocht schrijven. En dat is dus niet doorgegaan. Ja. En dan kreeg ze verder het archief dat gaat open en dan staat er weer in blauw, ook hoopgevend een klein beetje. Hè? Ja, wel klein inderdaad. Heel klein. En dan kreeg ze de tekst wordt omgeid. Ja. En die staat dan hier in een bijzonder mooie letter en heel erg uitgekiend op een opperste leesbaarheid op de pagina. Ik zit overal over dat ding zitten. Ja, maar alles zit weer deze pagina, die zijn dus gemaakt door een van de beste typografen van Nederland. Dat is Piet Gerards. Ja. Afkomstig uit Schinnen, die heel lang zijn bedrijf gehad heeft in Heerlen, maar dat sinds een jaar of 10 in Amsterdam zit. Ja, het hele boek heeft hij ontworpen. Hè? Ja, hij maakt dus, en dat betekent dus dat ze het ontwerp kiest van het omslag, van de band, het papier kus hij kus het lettertype, hij kus bepaalt de bladspiegel. En hij bepaalt bijvoorbeeld het onverwachte element in dit boek. En wat is dat dan? Dit is de inleiding die eigenlijk
onderdeel zou moeten zijn van het boek. Maar omdat de erven Reven vonden dat deze tekst van Reven geen inleiding nodig had. Ja. En daar eigenlijk ook geen toestemming voor wilde geven om die inleiding in het boek te zetten. We hebben veel gezocht naar een mogelijkheid om dat toch te doen zonder aan dat uiterlijk van het boek het af te doen. En dat is dit geworden, waarvan ze helemaal niet zus dat het erin zit. Want zijn net dan ook dingen waar dan zo'n jury op let? Op inderdaad iets absoluut. Leuke vondst? Ja, die kijken dus vooral naar zeg maar de correspondentie, de parallelie tussen inhoud en vorm. Heet die vorm gaat met de inhoud te maken. Ja, want dat is heel belangrijk, hè, heb ik begrepen. Dat moet echt... Ja. Dat is bijvoorbeeld een ander boek dat bekroond is. Ja? Dat is dit. Exotische Liefde van een... Van welk jaar was dit dan? Dat het bekroond? Dit is ook dit jaar. Oh, dit jaar ook? Is dit jaar erbij. Ik hou dat toevallig er is niet één boekje, maar bekroond. Er zijn ongeveer 330 inschrijvers geweest die meedoen aan de competitie. Ja. Dat kost ook geld om dan mee te doen, dus dat is een soort van selectie al van tevoren. En dan is er een jury van, in dit geval 4 of 5 mensen, die op het gebied van de typografie of het drukken of het design een expertise hebben opgebouwd. En die kiezen dan daar een aantal boeken uit, tot een maximum van 40 meestal. En dit jaar zijn ze tot 30 gekomen die de moeite waard waren om uitgekozen te worden tot best verzorgde boek. En die komen dus allemaal in die tentoonstelling? Die komen allemaal in een tentoonstelling. En dat is in het Stedelijk Museum dan, hè? Ja, die is traditioneel in het Stedelijk Museum in Amsterdam. En die is er een paar weken en daarna gaat die tentoonstelling vaak ook naar een aantal andere plekken in Nederland. En daar zien ze dus afbeeldingen van de boeken. En meestal is het ook zo dat er exemplaren van de boeken zijn die de kijkers, de bezoekers kunnen inbladeren. En daar is juryrapport erbij, dat kent ze dan. Maar dus mensen mogen echt allemaal door die beuk. Ik kan me gaan voorstellen dat dat dan nog een dag vol met ezelsoren zit en zo. Dit is bijvoorbeeld een ander bekroond beukske. Dat zijn, bij ons zijn dat klein beukskes. Ja, het zijn inderdaad kleine kleine uitgeverij zijn. En daarom ook kleine beukskes. Want wat is hier zo bijzonder aan dit beukske? Nou, hier is bijzonder aan dat elk beukske heeft een andere omslag. Ook weer de zwarte pagina? Ook ook al met de inhoud dat heeft niks met de inhoud te maken. Maar wat zeg je nu? Iedere pagina heeft een andere? Nee, elk beukske heeft een andere omslag. Dit is, dus ontzettend, het zijn er geloof ik 450 van gemaakt. Ja. Dus over Han Benning. Dat is neem even van de geheugen voor de camera. Ik weet dat het natuurlijk dierbaar is. Dat is een hele bekende, internationaal bekende jazzdrummer. Ja. En toen hadden we het idee dat er zo'n aparte minst, dat moet er ook aparte beukjes werden. Dus elk beukje kreeg een apart omslag. Ja. En dit zijn bijvoorbeeld, dit omslag is dan gemaakt uit de schietvellen. Dat zijn de vellen die overscheten in de drukkerie en die weggeworpen werden. En veel hebben ze opgevangen, op maat gesneden en daarna zijn ze dus geplekt. Maar is dat dan nog ander papier, die schietvellen? Nee, dat is hetzelfde papier. Alleen... Wat een werk dan, hè? Hier, dit is eigenlijk, zoals zich als zo'n groot papier, moest je zich dat voorstellen, waarop alle afbeeldingen staan die in het boek gebruikt zijn. En als ze daarin gaan snijden, dan snijdt ze dus door de afbeeldingen heen. Krijg je dus allemaal onverwachte beelden. En die kunnen ze gebruiken om een heel apart boek en wat voor mensen kopen deze boek dan? Zijn dat echt de verzamelaars? Ja, dat zijn voornamelijk verzamelaars. Maar dat zijn dus ook in dit geval de lui die geïnteresseerd zijn in Han Benning. En in dit geval zijn het de verzamelaars van Reven die het gelden. Een ander bekroond boek bijvoorbeeld is Jon Erkens Actor in de Mijnstreek. Dat is dan een jaar of 12, 13 geleden. Nou, dat werd dan gekocht vooral door lui die een historische belangstelling hebben. Dit is trouwens niet van ons. Nee, die kopen dan niet zozeer voor de vormgeving. Nee. Toch meer voor de inhoud. Ja, meer voor de inhoud. Ja. En dit is het boek dat gemaakt is voor Piet Gerards. De ontwerper, van Gerards Reven. Van dit. En dit is een overzicht van zijn werk, waarom er zo werkt, als er werkt, wie er stijdt, nationaal en internationaal. Want het is een Limburger, hè? Het is een Limburger, ja.
hij is dus afkomstig uit China. Hij komt uit het radicaal linkse milieu dat in de jaren, wanneer was dat, eind 70, 80 demonstraties organiseerde tegen de NATO, tegen afzend enzovoort. En hij was lid van een anarchistische organisatie. En van daaruit heeft hij zich ontwikkeld tot een vormgever die vooral ontzettend veel deed met typografie, met de letters zelf. Dat kunt je ook zien bij dit boek. Ja, we kennen je oren over Kalla, maar daar hebben we helaas geen tijd voor. Ik dank je hartelijk dat je hier wordt en heel veel succes met de tentoonstelling. Weet je precies de datum? Of is het ergens? Nee, dat is het najaar. Meestal is het in september. Ergens in september. Maar dat werd dan wel weer door de kranten en zo weer. We houden het in de gaten en dan moeten we naar Amsterdam, naar het Stedelijk Museum. Ja, dank je wel. Oké. Dank je wel.